Pardon, kunt u mij helpen? Ja, graag. Waar is het dichtstbijzijnde station? Het station is niet ver. Hoe kom ik daar? Ga rechtdoor tot het stoplicht. Oké, rechtdoor tot het licht. Dan slaat u rechts af. Rechts, begrepen. Loop de straat langs. Hoe ver is het vanaf daar? Ongeveer 10 minuten lopen. Dat is goed. Ja, het is niet ver. Is er onderweg een café? Ja, links op de hoek. Perfect. Is de route goed aangegeven? Ja, er zijn veel borden. Moet ik een grote weg oversteken? Ja, maar er is een stoplicht. Goed om te weten. Is het station groot? Ja, het is vrij groot. Zijn er daar kaartautomaten? Ja, direct bij de ingang. Kan ik daar met PIN betalen? Ja, pinnen is mogelijk. Is er ook een infobalie? Ja, vlak naast de automaten. Super! Rijden er treinen naar het centrum? Ja, heel regelmatig. Weet u hoe vaak? Ongeveer elke 10 minuten. Dat is handig. Zijn er daar ook toiletten? Ja, beneden. Zijn ze makkelijk te vinden? Ja, volg gewoon de borden. Heel erg bedankt voor uw hulp. Graag gedaan. Nog een fijne dag. U ook. Tot ziens. Tot ziens. Goedenavond. Goedenavond. Kunt u mij naar het centrum brengen? Ja, graag. Waar precies wilt u heen? Naar de grote markt, alstublieft. Geen probleem. Hoe lang duurt de rit ongeveer? Ongeveer 15 minuten. Dat is goed. Stapt u maar in. Dank u. Heeft u bagage bij u? Ja, een kleine koffer. Ik zet hem in de kofferbak. Heel erg bedankt. Wilt u een snelle of een rustige route? Graag de snelle route. In orde. Is het hier altijd zo druk? 's Avonds soms. Zijn er onderweg mooie bezienswaardigheden? Ja, we rijden straks langs de rivier. Dat klinkt mooi. Bent u hier voor het eerst? Ja, ik ben voor het eerst in deze stad. Dan welkom. Dank u. Bent u hier voor werk of vakantie? Ik ben hier op vakantie. Goede keuze. Heeft u tips voor restaurants? Ja, op de grote markt zijn goede etentjes. Perfect. Wilt u muziek horen? Ja, graag zachte muziek. Geen probleem. Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen kan. Super. We zijn er bijna. Dat ging snel. Hier is de grote markt. Hartelijk dank voor de rit. Graag gedaan. Fijne avond verder. U ook. Dag. Dag. Goedemorgen. Goedemorgen. Waar vliegt u vandaag naartoe? Ik vlieg naar Barcelona. Heeft u uw paspoort bij u? Ja, hier is mijn paspoort. Dank u wel. Heeft u bagage om in te checken? Ja, ik heb een koffer. Zet de koffer hier op de band, alstublieft. Graag. Heeft u online ingecheckt? Nee, nog niet. Geen probleem. Wilt u een raamplaats of een gangpadplaats? Een raamplaats, alstublieft. Prima. Vliegt u alleen? Ja, ik reis alleen. Is het uw eerste reis naar Spanje? Ja, ik ben er voor het eerst. Dat is leuk. Uw vlucht vertrekt om 11 uur. Wanneer begint het boorden? Het boorden begint om 10:30 uur. Vanaf welke gate? Vanaf gate B23. Hoe kom ik daar? Volg gewoon de borden. Hoe lang is het lopen naar de gate? Ongeveer 15 minuten. Goed om te weten. Wilt u een papieren boardingpas? Ja, graag. Hier is uw boardingpas. Dank u wel. Heeft u nog vragen? Is er een veiligheidscontrole in de buurt? Ja, net om de hoek. Perfect. Ik wens u een goede vlucht. Dank u wel. Tot ziens. Tot ziens. Goedenavond. Goedenavond. Hoe kan ik u helpen? Ik heb een probleem met mijn kamer. Wat is het probleem? De verwarming werkt niet. Oh, het spijt me. Is de kamer koud? Ja, het is erg koud. Sinds wanneer is dat zo? Sinds mijn aankomst.
Heeft u geprobeerd de verwarming aan te doen? Ja, maar hij reageert niet. Ik begrijp het. Ik stuur meteen een monteur. Dank u. Is er nog een ander probleem? Ja, het licht in de badkamer doet het niet. Oh, dat is natuurlijk vervelend. Ik noteer het. Dank u. Wilt u een andere kamer? Ja, als dat kan. Ik kijk even. We hebben nog een vrije kamer. Dat is goed. Wilt u van kamer wisselen? Ja, graag. De nieuwe kamer is op de 3e verdieping. Is het daar rustig? Ja, het is heel rustig. Perfect. Hier is de nieuwe kamersleutel. Hartelijk dank. Heeft u hulp nodig met de bagage? Nee, dat lukt wel. Prima. Sorry voor het ongemak. Geen probleem. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Fijne avond nog. U ook. Tot ziens. Tot ziens. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe kan ik u helpen? Ik wil een auto huren. Voor welke periode? Voor 3 dagen. Vanaf vandaag? Ja, vanaf vandaag. Welke klasse auto wilt u? Een kleine auto. Graag. Heeft u een rijbewijs bij u? Ja, hier is mijn rijbewijs. Dank u wel. Heeft u ook een ID-kaart? Ja, alstublieft. Wilt u een verzekering erbij? Ja, graag met all risk. Wilt u ook een navigatiesysteem? Ja, dat is fijn. Rijdt u alleen? Ja, ik rijd alleen. De auto is een benzineauto. Dat is prima. Wilt u de auto volgetankt meenemen? Ja, graag. Breng hem dan ook volgetankt terug. Oké, begrepen. De prijs is €45 per dag. Helemaal goed. Betaalt u met PIN? Ja, met PIN graag. Heeft u een kinderzitje nodig? Nee, dank u. Hier is het huurcontract. Dank u. Wilt u hier tekenen? Ja, een moment. De auto staat op parkeerplek 12. Waar is de parkeerplek? Direct achter het gebouw. Perfect. Heeft u nog vragen? Nee, alles duidelijk. Goede reis. Hartelijk dank. Dag. Dag. Sorry, kunt u mij helpen? Ja, graag. Ik ben nieuw in de stad. Welkom. Welke bezienswaardigheden kunt u aanraden? De oude stad is erg mooi. Wat kun je daar zien? Er zijn oude huizen en smalle steegjes. Dat klinkt mooi. Is er ook een museum? Ja, het Stadsmuseum is erg populair. Waar is het museum? Het ligt vlak bij het Marktplein. Hoe kom ik daar? Loop rechtdoor en dan links. Hoe lang is het te voet? Ongeveer 10 minuten. Is er ook een park? Ja, het park aan de rivier is erg mooi. Kun je daar wandelen? Ja, er zijn veel paden. Zijn er daar cafés? Ja, meerdere cafés met terras. Perfect. Hoe zit het met een kerk? De grote kerk in het centrum is erg bekend. Kun je die bezoeken? Ja, die is overdag open. Kost de toegang iets? Nee, de toegang is gratis. Zijn er uitkijkpunten? Ja, vanaf de heuvel heb je een mooi uitzicht. Hoe kom ik op de heuvel? Met de bus of te voet. Welke buslijn gaat daarheen? Lijn 5. Gaat die vaak? Elke 15 minuten. Dat is handig. Heeft u nog een tip? De markt in de ochtend is erg leuk. Wanneer is de markt open? Van 8 uur tot 13 uur. Hartelijk dank voor de tips. Graag gedaan. Nog een fijne dag. U ook. Tot ziens. Tot ziens. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het weer vandaag? Vandaag is het zonnig. Dat is fijn. Ja, het is erg aangenaam. Is het warm buiten? Ja, het is ongeveer 22 graden. Dat is perfect voor een wandeling. Precies. Blijft het weer zo? Ja, de hele dag. Is er wind? Nee, bijna geen wind. Dan is het ideaal buiten. Dat klopt. Hoe was het weer gisteren?
Gisteren heeft het geregend. Oh, dat heb ik gemerkt. Vandaag is het veel beter. Hoe wordt het weer morgen? Morgen wordt het wat koeler. Regent het morgen? Nee, het blijft droog. Dat is goed. Zijn er vanavond wolken? Ja, er komen wat wolken. Wordt het koud vanavond? Ja, het wordt wat frisser. Dan heb ik een jas nodig. Dat is een goed idee. Hoe is het weer hier in de zomer In de zomer is het vaak heet. en in de winter? In de winter is het koud. En soms sneeuwt het. Sneeuwt het vaak? Niet heel vaak. Houd je van zonnig weer? Ja, ik hou van zon. Ik ook. Laten we van de dag genieten. Precies. Dank je voor de info. Graag gedaan. Fijne dag verder. Jij ook. Goedendag. Goedendag. Hoe kan ik u helpen? Ik wil een stadsrondleiding boeken. Heel graag. Voor welke dag wilt u de rondleiding? Voor morgen, alstublieft. Voor morgen hebben we meerdere rondleidingen. Om hoe laat beginnen ze? Eén rondleiding start om 10 uur. Een andere start om 14 uur. Ik neem de rondleiding om 10 uur. In orde. Met hoeveel personen bent u? Ik ben alleen. Geen probleem. De rondleiding duurt ongeveer 2 uur. Dat is goed. De rondleiding is in het Nederlands. Perfect. Wilt u een klassieke of een historische rondleiding? Ik wil een historische rondleiding. Zeer goede keuze. De rondleiding toont de oude stad. Dat interesseert me erg. Het verzamelpunt is op het Marktplein. Waar precies op het Marktplein? Voor het stadhuis. Goed, dat vind ik. De prijs is 15 euro. Oké, Wilt u contant of met PIN betalen? ik betaal met PIN. Helemaal goed. Hier is uw bevestiging. Dank u wel. Heeft u nog vragen? Zijn er pauzes tijdens de rondleiding? Ja, er is een korte pauze. Super, Kom alstublieft 10 minuten eerder. dat doe ik. Ik wens u veel plezier met de rondleiding. Dank u. Tot ziens. Tot ziens. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom bij het ontbijt. Dank u. Is het ontbijt inbegrepen? Ja, het ontbijt is inbegrepen. Van hoe laat tot hoe laat is het ontbijt? Van 7 uur tot 10 uur. Super. Waar kan ik zitten? U kunt een vrije tafel kiezen. Dank u. Wilt u koffie of thee? Ik wil graag een koffie. Met melk of zonder melk? Met melk, alstublieft. Graag. Is er ook thee? Ja, verschillende soorten. Perfect. Zijn er verse broodjes? Ja, de broodjes zijn vers. Is er ook brood? Ja, we hebben volkoren brood en wit brood. Heel goed. Is er jam? Ja, aardbei en abrikoos? Ik neem aardbeienjam. Graag. Heeft u ook kaas? Ja, verschillende soorten. Is er ook worst? Ja, ham en salami. Zijn er eieren? Ja, gekookte eieren en roerij. Perfect. Is er fruit? Ja, vers fruit ligt daar. Dat is top. Is er yoghurt? Ja, natuurjoghurt en vruchtenjoghurt. Heel mooi. Is het ontbijtbuffet open? Ja, u kunt zelf pakken. Dank voor de informatie. Graag gedaan. Het ontbijt ziet er lekker uit. Dat hoor ik graag. Dan geniet ik nu van mijn ontbijt. Eet smakelijk. Dank u. Als u iets nodig heeft, zeg het. Dat doe ik. Een fijne ochtend nog. Dank u, u ook. Sorry, Ja, alstublieft. ik heb een klein probleem. Wat is er gebeurd? Mijn eten is koud. Oh, dat spijt me. Wat heeft u besteld? Ik heb de pasta besteld. Begrijp ik. Mag ik het bord even zien? Ja, natuurlijk. U heeft gelijk, het eten is niet warm. Ja, helaas. Onze excuses.
Wilt u een nieuw gerecht? Ja, graag. Wilt u weer dezelfde pasta? Ja, maar graag heet. Natuurlijk. Wilt u intussen iets drinken? Ja, een water graag. Zonder of met prik? Zonder prik graag. In orde. Ik breng direct een nieuw gerecht. Dank u. Het duurt ongeveer 10 minuten. Geen probleem. Wilt u er ook brood bij? Ja, graag. Komt zo. Hartelijk dank. Nogmaals sorry voor het ongemak. Dat is oké. Hier is het water. Dank u. Het nieuwe eten komt zo. Prima. Het drankje is van het huis. Oh, hartelijk dank. Graag gedaan. Hier is uw pasta. Dank u. Nu is hij heet. Perfect. Is nu alles in orde? Ja, nu is alles goed. Dat doet me goed. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Eet smakelijk. Dank u. Heeft u nog iets nodig? Laat het weten. Doe ik. Fijne avond verder. Dank u, u ook.